De komst van een asielziekencentrum op het Jedderen Sportpark Noorderhoek in Snits smiet nog een soort vragen en argwatie op. Die juiste jong blikken op een informatiejoen van de gemeente. Goed 400 mensen kwamen erop uit. Er moet een AZC komen van 600 mensen, die dan om Syrische gezinnen en vluchtelingen uit Eritrea. De faunabescherming roept leden en donateurs van het Frieske Geer op om haar donateur of lidmaatschap op te sezen. En daarmee een standpunt te maken in het vergassen van gewassen. De faunabescherming vindt het net acceptabel dat het Frieske Geer gewassen vangt en dus ze vergast in het Nationale Park de Oude Vingen. Het is sport op Cambuur slagen om het Tsjechische talent Dominik Mazek naar Ljouwert te hellen. De 19-jarige middenvelder staat voor de komende 2 seizoenen onder contract, maar een optie van nog een seizoen. Mazek speelde hiervoor bij het Duitse Hamburger SV. In Thuisland Tsjechië is het Mazek bekend als de jongste debutant eer. Het gaat goed met de online kaartverkeer van Oeral. Takom Vreed zet de 24e editie van het culturele festival op Skilruut aan. Van de 100.000 kaarten binnen er al meer dan 56.000 verkocht. Dat binnen zo'n 10.000 meer als vliegen hier. Joe nog de zinnen erbij. Vannacht opklarings. Het wordt 8 graden en het ziet een vrij krachtige natte eerste wind. Morgen eerst bewolking, dan zinnen. En daardoor rint de temperatuur op naar een graad als 20. De natte eerste wind is vrij krachtig.